tweede kroketje. Oké. Goedje saussalade. Ja, ziet er ook allemaal lekker uit. Op tiisdietemorgen is het drok bij de etensbank in Drachten. Want dan wordt de pakketmenu deeld. Bielix on Geert Klaassen. Een van de zo'n 126 mensen die hier afhankelijk van is. Als het voor het valt, wat zou dat voor jou budgetten? Heel simpel, ik ga hier niet op tafel. Of ik maar scoren bij vrienden, bij familie. Maar ja, daar ben ik te trots voor. En hier ben ik net te trots voor. Op het randje dan. De etensbank had vrijwilligers nodig die het eten nu delen. Die binnen wel te vinden. Leerlingjaanden en mensen die wat meer verantwoordelijkheid nemen willen, daar is grut verlet van. Liekers Sjouke Polak die het alle transporten regelt. Ik ben hier ongeveer 3 dagen in de week. Ja, nou hadden ze wat verlet van vrijwilligers. Wil je net wat meer? Nou, eigenlijk net, want het thuisfront dat begint ook. Mijn vriendin die is nog mijn pensioen, dus die wil echt wel eens even mij wat oren dingen van. Dus 3 dagen de middag af, vind ik. En na je mensen vinden is dreig, want er worden wel aardig wat eerst stelt. Ik heb mensen gewoon nodig die het liefst uit de voedselindustrie of uit de zakenwereld komen. Die gewend zijn om met mensen om te gaan. Die gewend zijn om aan te sturen. En wat natuurlijk belangrijk is, dat je altijd met vrijwilligers te maken hebt. Je kunt niet tegen de mensen zeggen, ben je het er niet mee eens en verdwijn maar. Je moet met die mensen om kunnen gaan. En dat is een groot probleem om dat soort mensen te vinden. Wat nou als die mensen er net komen? Nou, dat klinkt heel erg vreselijk, maar het is zo. We kunnen niet verder. Het gaat verkeerd. Dus is het drok op ziek. Er moet hut werken worden en je verdient je niet. Maar de secundaire arbeidsbetingsten zijn prima. We hebben een hartstikke leuke ploeg vrijwilligers. Als we toontje met de kleer binnen, maar je inpakken. Dan zitten we gezellig even met een glasje bier. Een glasje bier, dat betel je dat u dat op papier wou verkeerd. Tot de volgende keer allemaal. Prima. Dag.